Hij komt nog wel voor, al zijn het er niet veel meer, de pijpenliefhebber. Nee, niks, geen flauwe grapjes. Dit wordt een serieus verhaal. Want het speelt in de donkerste dagen van het jaar, tussen kerst en nieuw, de beste tijd om hem waar te nemen. Daarna wordt langzaam en moeizaam de draad door iedereen weer opgenomen, met het bijwerken van de administratie en het inschrijven van de nieuwe agenda. Het belangrijkste geschenk onder de kerstboom, al kan hij dat niet openlijk laten blijken, is voor deze mens een nieuwe pijp. Het spreekt vanzelf dat hij de aankoop daarvan niet kan overlaten aan vrouw, geliefde of kinderen. Want wat weet die ervan? Minder dan niks, het is al mooi als het roken van een pijp gedoogd wordt in het moderne huisgezin. Buiten de deur kun je al helemaal geen goede pijp roken. Of het moet in stilzwijgend samen zijn wezen met een zeer vertrouwde vriend die dezelfde ondeugd beleidt. Vandaar dat hij zelf zorgt voor zijn meest geliefde cadeau. Het is stilzwijgend gebruik onder pijprokers dat zij voor zichzelf een pijp uitzoeken, er een pakje van maken en dat bij de andere pakjes onder de kerstboom leggen. Bijna beschaamd als het niet met zulk heimelijk plezier was. Hun kerstpijp is elk jaar een belevenis waar geen andere cadeaus tegenop kunnen. Geen sieraden, muziek-cd's, dassen, andere kledingstukken en of boeken. Al dan niet over belangrijke tentoonstellingen of over antieke Citroëns. Beroemde pijprokers als Simenon en Mulisch weten waarover ik het heb. De laatste schijnt ruim 300 Dunhills in huis te hebben. Ongeveer het duurste en beste merk. Alsof hij ook werkelijk zoveel kerstavonden heeft meegemaakt. Begint er ondertussen wel op te lijken. Maar onder ons gezegd, een kerstavond kan nooit echt gezellig worden als vader niet, na al het gedoe met de Barbies en Playstations van de kleinkinderen, een moment rust neemt naast het haardvuur en een pijp stopt. Opsteekt, afstampt, voor een tweede keer de brand erin en de geurige rook naar het plafond laat kringelen. En laat er alsjeblieft niet iemand anders aanwezig zijn die de melange van kerstgeuren, hars van de dennenboom, geuren van de haard, de panettone die op de schouw op temperatuur komt, met vieze sigaretten verstoort. Niet in alle huisgezinnen is het vanzelfsprekend dat kerstmis met cadeaus gevierd wordt, want de tijden worden slechter en wie nu geen vastgoed heeft, kan de huurpenningen amper opbrengen. Het licht is schaars, dus moeten er al vroeg in de middag veel lampen ontstoken worden. Het gas van de verwarming wordt hoger gezet vanwege het gure winterweer buiten. Er wordt extra gebakken en gekookt, gewassen en gestreken. De televisie blijft langer aanstaan en al deze dingen bij elkaar jagen de elektriciteit en gasrekeningen op. En hoeveel extra boodschappen moeten er niet ingeslagen? Het is heus zo leuk niet, mocht u dat soms denken.